Naast zijn winnaar Richard van Kempen in Eindhoven ten val kwam en zich zodanig blesseerde dat hij zich niet meer kon mengen in de strijd. Iep Kramer, zoals gezegd, profiteerde daarvan. Vrijwel onmiddellijk na de start vanavond rijden 3 mensen weg. Mensen die eerlijk gezegd mochten vertrekken van de rest van het peloton omdat ze niet meespelen in het klassement. Voorop zit hij de veteraan Dries van Weijen. Jawel, dicht in de buurt. Hij woont in de buurt van Kampen. Dus ook Deventer is een thuisplaats. Actief vanavond. Ook Bart Veldkamp, kernploeglid, daar voorop rijdend. Met name sterk op de 10 kilometer. Vorig jaar won die het klassement bij de B-rijders. En ook de schaatszesdaagse door 6 van de 6 dagen te winnen. En de derde van het drietal is Jantje Oliemans. En dan onmiddellijk daarna zijn het 6 mensen die zich daarbij aansluiten. Dirk Maarsen, Andy van der Pauw, Frans Biemond, Hans Pietersen, Henry Ruitenberg en Evert van Bentum. De enige hoge plaats die hierbij is dus Henry Ruitenberg in het tussenklassement. Die staat op een 10e plaats. 1 uitloopronde, dat betekent 3 extra punten in de schaatszesdaagse. En die extra ronde die gaan die 9 mensen, zoals genoemd, hier halen. Hier sluiten ze aan. Eerst is Ruitenberg, Veldkamp, Dirk Maarsen en Frans Biemond. 9 man dus op kop met een rondje voorsprong. Dan die zo belangrijke tussensprint. Ik zal het straks uitleggen. We kijken eerst naar de eerste tussensprint van vanavond. Kramer wint. Iep Kramer voor Richard van Kempen en Herbert Dijkstra. 2 in de koers wordt in 3 ronden achter elkaar gesprint. En van die 3 ronden wordt een klassementje gemaakt. En de winnaar krijgt 5 extra punten. Opletten dus, met name voor de leiders in het klassement. Van Kempen bij de tweede sprint, die ontzettend veel kracht kost. 3 ronden achter elkaar natuurlijk vol tempo van onder de 30 seconden per ronde. Van Kempen zet aan, gisteravond geblesseerd. Is hij scherp of niet? Dat gaan we hier zien. Zet hier aan, bekende stijl, maar kan hij doortetteren? Dat doet Iep Kramer wel. Wint zijn tweede sprint achter elkaar. Dat zijn de leiders dus. Kramer, Kromkamp die zich niet mengde vanavond in de strijd. Schalei op de 3e plaats na 2 dagen. Pieter Boer en Richard van Kempen. Erik van der Boogert nu op kop. De 3e en laatste ronde van die tussensprint. Van der Boogert uit Eindhoven met daarachter Herbert Dijkstra. En in 3e positie Iep Kramer. Rechts van der Boogert, links Herbert Dijkstra. Helemaal links nu Iep Kramer. En het is Dijkstra die die 3e ronde wint voor Van der Boogert en Kramer. En het eerste tussensprintklassement wordt dan gewonnen door Iep Kramer. Krijgt daar 5 punten voor. Van Kempen wordt 3e en krijgt 3 punten. 2 punten extra dus voor Iep Kramer ten koste van Richard van Kempen. Verder was het een vrij vlakke koers in Deventer vanavond. Met af en toe wat vuurwerk tussen aanhalingstekens van ene Evert van Bentum. Tweevoudig Elfstedentochtwinnaar in 85 en 86. Hij is weer terug naar een langdurige periode van blessures. Daar op kop van Bentum. Met Marcel Kooi, daarachter nog Jan Kooiman. Die doet ook nog mee en Frans Boon. Maar deze poging wordt ook niet doorgezet. Dus houden we nog steeds de situatie van 9 op kop. Onder wie dus deze Evert van Bentum. Zijn poging om hier een 2e extra ronde te pakken. Uitlopend op het peloton. Die poging die strandt hier. Dan het 2e tussensprintklassement. Vundering heeft gang gemaakt. Met name natuurlijk voor zijn kopman. Iep Kramer die daar in 2e positie door de bocht heen komt. Robert Vundering, de huidige werelduurrecordhouder met net onder de 40 kilometer. Wint hier dat eerste sprintje. Op zijn gemak mogen we wel zeggen. Kramer eindigt wederom voor Richard van Kempen. En dan zijn er nog 2 ronden te gaan in het 2e tussensprintklassement. Zo belangrijk dus in de Heineken Schaatsersdaagse. Daar is die 2e ronde. En dan steeds Vundering op kop. Die kan natuurlijk gang maken. Die kan vol tempo doorgaan. Enkele jaren geleden zat hij nog in de kernploeg en sublimeerde hij vooral op de 10 kilometer. Daar is Vundering. En weer die strijd daarachter tussen Iep Kramer en Richard van Kempen. En weer wint Kramer. Van Kempen, het is al gezegd, is geblesseerd en dat kunnen we duidelijk zien. Die katachtige scherpe bewegingen in de sprint zijn niet vanavond in hem te ontdekken. Nog steeds Vundering op kop. Laatste ronde, laatste sprint. Kramer zit daar goed op de 2e plek. En Vundering gaat natuurlijk nu zo langzamerhand moe worden. Daar komt aan de buitenkant Herbert Dijkstra. Iep Kramer op kop, dan Van Kempen. Herbert Dijkstra buitenom. Van Kempen nu op kop. Maar weer gaat hij het dan het loodje leggen, ditmaal tegen Herbert Dijkstra. Van Kempen 2e en Iep Kramer 3e. En zodoende wint Iep Kramer het 2e tussensprintklassement. Weer 5 punten, Van Kempen 4 punten. Weer een extra puntje dus voor Kramer ten koste van Richard van Kempen. Dan de bel voor de laatste ronde van het peloton. 9 dus voorop, die mogen nog 10 ronden doorgaan straks. En het is wederom Iep Kramer die probeert punten te verzamelen ten koste van Van Kempen. Iep Kramer van kop af. Van Kempen erachter, die hoge rug. Laatste bocht, rechte stuk dan.
En zo vaak heeft Richard van Kempen hier gewonnen. Dan kwam hij ineens achter Iep Kramer langs. Maar het zit er niet in vanavond in Deventer. Kramer wint hier de sprint van het peloton, wordt tiende voor van Kempen en de West-Duitser Helge Jasch. En wie gaat dan de dagprijs winnen? Daar hebben de keien in het klassement zich vanavond niet mee bezig gehouden in deze vlakke koers. De dagprijs wordt uitgevochten door 9 man. Van wie deze Frans Biemon in het rood en kernploeglid Bart Veldkamp. De man die mooi kan rijden ook. Niet alleen hard, maar mooi. Kijk eens. Bart Veldkamp probeert hier weg te komen van die groep van 9. Omdat hij weet dat Evert van Bentham daar ook bij zit. En van Bentham die heel sterk is in de sprints. Veldkamp heeft hier zo'n 20, 30 meter. En hij gaat uitlopen. Bart Veldkamp, u ziet het hier, dit is de allerlaatste ronde. We hebben dus dat sprongetje gemaakt. Wint hier zijn eerste zege bij de aanrijders. Derde avond van de zesdaagse. En hij wint voor Hans Pietersen, Andy van der Pauw, Henry Ruitenberg en Evert van Bentham. Het klassement, en daarin heeft Iep Kramer, dat zal u duidelijk zijn, zijn positie duidelijk verstevigd. 71 punten op de tweede plaats weer Richard van Kempen, 54. Dans Galei, 45,1. En op een gedeelde vierde plaats Ruitenberg en Den Boer, 43.